komen er 8 gasten bij en bij u erbij zitten we dan maar eens 10 aan tafel. En dat doe je vaak voor oren eten sieren? Nou, het is eigenlijk meer een idee van mensen kennen leren doet we hier kamer, we je of sjouwer hier. En dit weer een hele leuke manier. Ik mag graag eten sieren. Het is eigenlijk alleen nog maar voor mensen uit Meldam. En dat slaagt het wel goed, hè? We kennen al aardig wat mensen. Want waar kwam je hem voor doen, jouw Rilien? Nou, dat is een oorverhaal. Elk uit een oorplak. Wij wennen nooit samen. Maar hiervoor wennen ik in Voorburg bij Den Haag. En dan wennen in Almere. En we hebben dus even tochten hoe doen we dit? Komen we te jaren, we hebben wat voor ons beiden zocht. En het weer zo onbiedig grutje dat we zijn, we moeten wat voor oren meesken doen. Dus we hebben bed en brochtje en we dit soort stampot eten. Dus ja, dat is het verhaal eens. Ja, we doen het ook niet speciaal voor de buurt of voor de omgeving. We doen het ook voor onszelf, want we vinden het leuk. Zo kom je er een beetje in en je leert wat mensen kennen en dat maakt het leuk. Jullie kenden helemaal niemand hier in Meldam? Nee. We wisten eerlijk gezegd niet waar het lag. Toen we begonnen. Ik wou zo ongeveer aan tafel gaan, dus ik zou zeggen neem uw glas op en wandel. Gaan we naar de eetkamer. In eerste instantie hebben we gekeken bij Zwolle en de Overijsselse Vecht in dat gebied. Dat was nog vrij prijzig en toen kwamen we langzamerhand hier en daar had met name ik het idee van zoals er hier gewoond wordt, zo hoort het eigenlijk. Ja, de rest is een vergissing. Dit is echt leuk. Als je 20 jaar alleen woont, dan word je toch een tamelijke eigenheimer. Dus die bui die zagen we wel hangen. Dus we hadden wel het idee, we moeten in een huis gaan wonen waarbij we gewoon onder één dak verder kunnen latten, zeg maar. Ja. En dat is gelukt hiermee. Nou zag ik daar een hele mooie foto van je hingen, want je kent ook al veel langer, hè? Ja, geweldig net. En wij binnen daar, nou, 26, of misschien nog wel jonger. 24. Ik weer doe trouwd. 24. En mijn man, mijn toenmalige man, die had die foto van ons maken. Maar wij staan het dus de Jerpstoep van het stadhuis. Nou, we hebben altijd contact gehouden, dus de stel Maaienoord. En toen we beiden ben we eigenlijk scheiden. En toen we weer op koers paard kwamen. En nou, dat was juist wel leuk. En dan zegt Ali, die paraplu die heeft hij nog steeds. En hoe gaat het met het Friesk intussen? Nou, je moet niet van die nare vragen stellen. Nou, Sjeuk, jou vlakbij zijn grauwe kraan omstruin, dan denk ik, is dat net gevaarlijk? Nee, dat valt me over tijd. Die man die weet precies wat ik ben en ik weet ook wat hij doet. Zo mag je dat beschijnen. Als hij die kant uitgaat, nou ja, dan weet hij wel dat ik aan die kant ben. En ik weet ook wat hij dat uitgaat. Zo mag het wel beschijnen. En wat houdt jouw werk in? Want ik zie jou wel omstruin tussen al het puin. Nou ja, de splinters, het laatste hout en oude stuk metaal, dat we het ziekje. En nou ja, de dingen regel je alles om zijn gebouw heen. En er komt heel wat bij de scène. Ik denk, jou binnen wat ziek in of de bewoners nog wat moois achterlaten. Nou. Nee. Dat maakt je wij nooit mooi uit, dat wat leven bloot. Nou binnen wij hier in een gebouw dat een grauwe kraan onder zit te squorren. En jou bent gewoon aan het werk. Heb je dit wel vertrouwd? Dit wordt vertrouwd, ja zeker, dit wordt vertrouwd. Het valt bij mij.
Want wat ben je weer binnen ontdaan? Dus je maakt het helemaal strippen. Hè? Dat alle plafond eruit, kasten eruit. En maakt het gewoon keel van de kraan. Hey, hout bij hout. Bouwen sloop. En dan ze vullen allemaal kleren, dan komt de kraan er weer achterom. En dan je zo'n grauw brekkie, zie je er ook bij? Deze kijk net zo. Van beroep ben ik streepmaker, maar door de economische crisis moest men naar de meesten in de 22 jaar weer dienen. Dus ik kan weer aanmelden bij AB Vakwerk. En daar ben ik nog aan het werk, aan heel hier en dat is reusachtig en ik vind het schitterend werk. Dat hier bij Zoen en ik 14 dagen dat is van World Service, dat is een organisatie van het Cerkenuit. En dan ging ik 14 dagen naar Malawi. En dat is ik aan 2 huizen daar bouwen. En dan ga ik in 14 dagen, daar is helemaal niks. Daar is niks. Dus dan maar wel hier mee, we zijn met acties aan bezig. En wie probeert daar wat op te bouwen. Er is een polykliniek er al gebouwd en squallen. Het is slopen in Kolm en opbouwen in Malawi. Slopen in Kolm, maar we bouwen weer op in Malawi. Daar bouwen we weer op. En eerder nou ik nog een gebouw in jouw carrière van jou zijn, nou dat was echt een noffelijk gebouw om te slopen? Jawel, de Achmea-toring, ja. Die moet ik nog wel zijn te pakken gaan, maar die zal u wel te heen wijzen. Nou, mij wordt het wel muziekje, hè? Ja. Ja, dat is... Dan mag je ons wel uitnodigen, dan worden we wel bij. Dat hoor ik. Dan ben je voor dadelijk.